Carnaval 2019 is begonnen in Hank en Dussen met de officiële sleuteloverdracht van burgemeester Frenzel aan Prins Pils den Eerste van Knusterooisland. Is het vanaf nu 4 dagen feest. De boel op spel gezet en ontzettend veel feest. U heeft net de sleutel overgedragen aan Knusterooisland, aan de prins. Hoe voelt dat? Beetje dubbel. Ik heb hem net 2 maanden in Altena. En om hem alweer de eerste maand weg te geven. Maar het is voor het goede doel. 4 dagen feest. Allemaal theater hier. En daar geef ik hem graag voor weg. Het is altijd leuk om de sleutel te krijgen. De start van carnaval. Dus hij hoort er een beetje bij natuurlijk. Wat verwacht u van deze carnaval? Nou, de carnaval in Knusterooisland is altijd heel gezellig. En we gaan er gewoon weer een groot feest van maken met z'n allen. Optochtje lopen en daarna gaan we lekker het Uivenest gaan we verder met feest vieren. Tot aan dinsdagavond, zeg maar. Ook in Dussen, ook wel Klaaiendam, werd de prins en zijn gevolg feestelijk onthaald. Zij maakten een spectaculaire entree op Solexen. En ook vond daar de sleuteloverdracht plaats. Veel succes, allebei. Yes! Hoogheid. Dankjewel. We zijn er heel erg blij mee. Ook in Klaaiendam is carnaval begonnen. Dat hebben we goed. Ja, nou, het is Brabant en het is jammer dat ik de sleutel kwijt ben. Na 2 maanden al, net Altena begonnen. Maar ik gun het de bevolking hier in Klaaiendam van harte dat ze gewoon 4 dagen ongekend uit het dak kunnen gaan en fijn feest kunnen vieren met elkaar. Ik had al vanmorgen gezegd, we zaten met 300 man in optocht. Nou, kijken hoeveel publiek er staat. Ja, dat is geweldig. En dat is ook alleen maar goed voor de jongens, hè? Want hoe meer mensen, hoe leuker dat de jongens ook vinden om te blijven doen. Het hele plein staat hier vol, jong en oud, geweldige mooie wagens, verklede mensen, gezellige sfeer, ja, verbroedering en samenwerking. Heel goed. En of de burgemeester zelf nog gaat carnavallen? Ik ga ook carnavallen, want ja, ook een burgemeester van Altena hoort volledig bij Brabant, dus dat hoort erbij.